Wat heb je bij je? Vlaai. Rijstenvlaai uit Aken. Voor de familie Aanstra, waar we nu op bezoek gaan. Dat zijn oude kennissen van mijn ouders. Zij woonden al hier in mijn jeugd, kan ik me herinneren. En hij was een collega van mijn vader op de mijn. Niet schrikken, wij zijn het. Dag weer. Ik kom met de vlaai. Hallo. En een mevrouw. Ja, dat is Karen. Ach. Dag meneer Aanstra. Jullie komen zelf ook niet meer veel buiten, hè? Nee, ik kan niet meer hard lopen. En pap helemaal niet. Nee. Ik zet het maar neer. Ik heb ook al geroerd. Dankjewel. In welke mijn heeft u gewerkt? Willemse 4, Dat is die mijn die hier naast de wijk ligt. 24 jaar. En kwam u ook voor de mijnen vanuit Meppel? Ja. Om hier te werken? Wij hadden bergingsacties toen de tijd. Ze hadden geen mijnwerkers meer en we hebben ze ons gehaald. Maar is dat mijnwerk ook de reden ervan dat u het zo benauwd heeft? Ja, dat weet ik niet hoor, of dat de reden is, maar ik neem het wel aan. Maar met zijn schoonvader heb ik ook nog gewerkt. Ja, vader en mijn schoonvader, ja. En u hebt met mijn schoonvader nog in het gezellenhuis gezeten, hebt u me een keer verteld. Ja. Het gezellenhuis? Ja, dat is van de jonge mijnwerkers die nog niet een huis hadden, hè. U was nog niet getrouwd toen, geloof ik, hè? Maar heeft u nou nog heel veel contacten in de buurt? Nou, Nee, eigenlijk helemaal nee. niet. We houden ons eigenlijk op ons Helemaal eigen, met niemand op. Want ik heb heel veel last met die gehad en ik heb veel last met die gehad. En alleen om honden. Om honden. Om honden, ja. En dat zijn Ik heb ontzettend... geregeld de politie voor gehad. We hebben een hoop ellende van de buurt van de buren gehad. En dan heb ik gezegd, nou is het afgelopen, ik hou me er niet meer aan op. Dus ik praat ook met niemand. Wat is dat? Meneer en mevrouw Haanstra leven nog zelfstandig in hun huis aan de Geraniumstraat. Nog geen kilometer verderop zoeken de ouderen juist elkaars gezelschap op, als remedie tegen eenzaamheid. Het is tijd dat ze eruit komen, want het had alles wortel. Ja. Isando has mich nog niet gebeld, u. Allebei een duwde. Ah, ja, maar dat krijg je toch? Oh, Het had voor allemaal een beetje Oh, dat had ik nog nooit gehad. Eenzaam, jawel, ik wel. Nee, hij nog Oh, nooit jawel. gehad. Bent u wel eens eenzaam? Ja. Ja? Ja. Toen de man pas overleden was, ja. U zit er toch met een hele hoop leuke vriendinnen in de buurt? Ja, nou, No. maar toen woonde ik hier niet. Nou, Woonde ik ja. in de Kremerstraat. En daar had ik net een zware ziekte met een hartoperatie. En daar zag ik het niet meer zitten. Maar nou, jawel, ik ben echt bovenop. Deze wijk is heel erg aan het vergrijzen. Ja, Dat wordt als een probleem gezien, maar vindt u dat terecht? nou, dat kan ze niet tegenhouden. Als je dat gewoon kijkt, ik vind het ook erg hoor. Je ziet dat het vergrijzen is. Maar gewoon de jonge jongens, of die leren, die komen niet meer terug. Of die een beetje geschoold zijn, die blijven niet meer hier. En dat vind ik het grootste probleem. Dus u begrijpt wel dat ze Ja, wegtrekken? ja. Als u nou jong was geweest, Zou ik ook 24 weg of zo. zijn. Ik zou hier niet blijven wonen. Tenminste niet als ik school had gehad. Maar ja, ik heb ambachtsschool maar gehad. In een ruimte boven in Lupinenhof zit het Hufke, voor dagelijkse activiteiten voor en door ouderen. Nou, ik pak mezelf, als ik de hele dag alleen boven zou zitten, dan zou ik zeggen, jongens, wat moet ik hier? Want de meesten zijn alleen hier. En nu kunnen ze zeggen, ik ga naar beneden, ik ga naar het Hufke. Ja, straks moet die onderbroeken passen, hè? Dat heb ik gezien. Ja, die heb ik al gepast. Heb ik gepast. Goed spul. Niet goedkoop, maar goed. Wel goed. Maar ik heb die graag met die biesje dingen ze er. Beetje dingen zijn. Boxershorts. Nee, ja, motorshop. Als je op de fiets zit, is dat gemakkelijker. Korte pijpjes. Met die korte pijpjes. Dat de klokkenspiel binnenbliet, hoor. Dat is me even gebeurd met jong kwam. Maar laat ik het daar nu nooit meer. Nou, we hebben vanmiddag een gewone inloopmiddag met daarbij een mevrouw die ondermode aan kon bieden, verkopen. Niks moet, alles mag. En dat vinden de mensen over het algemeen ook heel erg leuk. Er wordt heel goed gebruik van gemaakt. Een lingeriepaard. Een lingerieparty, ja, zo kun je het noemen. Ja. Ik heb hem in het wit en in een huidskleur. Kijk, die twee. Ja, zo gewoon een huidskleur pakken. En zo toont het Hufke dat vergrijzing ook zijn leuke kanten heeft. Je hebt als 65-plusser in ieder geval genoeg gezelschap.
biedt? 15 euro, wie biedt? Wie 50?